Nee, we hebben net een voetbaltraining gekregen van Ron Jans en Gert-Peter Gunst, Jacques Storm, Albert van der Haar en Gert Wermink. Dus een beetje een training zoals als het eerste het ook doet met een aantal sponsoren. Dus dat was leuk. Het was maar een heel klein groepje. En dat betekent dat het wel ontspannen is. Maar dat je heel snel achter elkaar moet. En dan zijn er vrij veel explosieve acties. Dus ik denk dat sommigen het vast nog wel gaan voelen. Ik sta hier nog. Dus wat dat betreft ging het redelijk goed. En het was wel even pittig, vooral als je nooit wat doet. Maar dat krijg je met sponsoren die vooral goed zijn in de derde helft. Maar het was superleuk. Dus tevreden. Nou, het is ontzettend leuk dat je met een groepje aan de slag gaat, waar sommigen nog nooit gevoetbald hebben überhaupt, of 3 jaar niet gesport. En nou, het is onderling gewoon leuk en lachen en een beetje warming-up gedaan met allerlei warming-up oefeningen, zoals knieheffen over latjes heen. Nou, dat was even lachen natuurlijk al, positiespelletje en afwerken. Ja, en dan zie je dat gewoon de sfeer goed is op het moment dat er een goal gemaakt wordt of iemand doet iets geks. Dat is leuk. Nou, Sages, je kreeg vandaag een individuele training van de keeperstrainer. Voelde je je speciaal? Ja, ik voel me super speciaal. Ik heb ook het idee dat hij daar echt over nagedacht heeft. Dat hij ook dacht van ja, hoe krijg ik Klaas zodanig klaar dat hij in ieder geval een paar ballen kan pakken. En dat was gewoon fantastisch. En echt met zo'n vakman eens even te mogen werken is fijn. Ja. Het was over het algemeen een zeer belabberd niveau. Oh nee, dan praat ik vooral over mezelf. Nou ja, er zitten een paar mensen tussen die toch redelijk een bal willen raken. Dus viel nog mee. En bij het afronden bij mezelf ging niet zo heel goed nog. Maar ik ben in ieder geval wel blijven staan, dus dat scheelt. Er zaten zeker talenten bij. En ik wist al bijvoorbeeld van Juria Mijntjes dat hij heel aardig kon spelen. Maar je kunt gewoon zien dat een aantal gewoon gevoetbald hebben. En eigenlijk de man van de training is eigenlijk Klaas Haasjes geworden. Die 58 jaar is en als een panter zijn goal stond te verdedigen. En ik denk niet dat hij de eerste selectie nog op die leeftijd gaat halen. Maar hij heeft het echt vandaag fantastisch gedaan. Roy Jansen betitelde jou als de man van de training. Zag je dat zelf ook zo? Ah ja, weet je wat het is? Je doet je best. Wat je ook doet, wat ik net al zei, in het bedrijfsleven moet je ook je best doen. En als je ergens aan meedoet, wat het ook is, vind ik dat je gewoon keihard je best moet doen. En in ieder geval een goede indruk achterlaten. En dat is voor jezelf ook het best. Dat je als je ergens aan meedoet, dat het gewoon prima gaat. En in ieder geval goed geoefend en getraind bent. Ja, en ik heb met machtig veel plezier dat gedaan. Ja. Wat mij betreft had het nog wel 5 minuten langer mogen duren.